2 weken geleden heb je ook kunnen zien op TV11 dat er op de Kapel in het Zand iets bijzonders wordt aangelegd, hè Ton? Ja, een kruidentuin voor invalide mensen of zeg maar mensen die slechter been zijn en zo. Nou, een geweldig complex geworden, want ik was de eerste week waar ik naartoe. Ook voor mensen rolstoelen bijzonder geworden, want er is een verhoging voor gemaakt en alles. En mooie peetjes, daar hebben allerlei bedrijven met gewerkt. Nou, het zag er geweldig goed. We gaan er even naar kijken. Ja, vanmiddag willen we op gaan leveren. We zijn 3 hele vrijdagen zijn we hier geweest. Exciting Dreams die zijn het vorig jaar bios geweest in juli. Als we met willen doen in het project. Normaal doen we dat niet met het project, dat we dan gewoon de hoeveniers eigenlijk voor de vuurt schoefelen. Dat willen we natuurlijk niet. Maar omdat het voor een heel goed doel wordt, en voor de gemeenschap van Remuin, hebben we besloten dat we hier toch in metwerken. We staan hier in een schitterend project hier op de Kapellenlaan. Samenwerkingsverband met Zieteverde College. Onder andere natuurlijk. Er zitten meerdere bedrijven erachter. Maar eigenlijk in stand gekomen met Exciting Dreams. Patrick van Ingen benaderd op een gegeven moment. En ja, zo is Shaw vanuit Zieteverde College gekomen. En zo is het balletje eigenlijk gaan rollen tot een samenwerkingsverband met een eindresultaat als dit, zeg maar. Ja, maar het is toch een heel portie werk als ik me zo bekijk. Ja. Met Patrick, de eerste gesprekken er waren 3 paadjes die gemaakt moesten worden. Maar ja, goed, zoals te zien is het uiteindelijk toch wel wat meer geworden. Maar goed, we hebben A gezegd, dus we zeggen ook B. We hebben gezorgd dat er een mooi eindresultaat gaat komen. Ja, en dan zie ik die leerlingen hier in de gang, hebben ze er ook wat van opgestoken hier. Dit is een heel leerzaam project, want ze moesten zelf de steen uitrekenen, zelf de zandwievels ze nodig hebben, zelf de maas en alles. Dus in principe dit is een heel leerzaam project geweest voor de leerling. Dus eigenlijk een win-win situatie. Dat is eigenlijk een win-win situatie, ja. Maar wat weer het belangrijkste vind, en de jongens ook, we doen een truc voor de gemeenschap en zeker voor gehandicapten en mensen wat heel erg krank zijn voor Remuin en omstreken. En is het prettig om met zo'n leerlingen samen te werken van Zieteverde? Ja, zeker, dat is leuk. Je kunt even goed nog ook wat bijbrengen natuurlijk. Het is altijd een leertraject. Maar ook de samenwerking tussen de jongens, ja, dat is leuk. Ja. Al kandidaten erbij gezien die straks bij u kunnen komen werken? Ah, dat is altijd plaats natuurlijk. Ja. En wie laat verwachten dat het klaar is vandaag? Ik hoop op tijd, richting 2-3 uur, dat we er een mooie serie van gemaakt hebben, ja. En het project is verder gelopen zoals je gedacht had? Ja, we hebben eigenlijk 3 vrijdagen uitgeteld. En dit is de laatste vrijdag en wie nu uitzet zijn we gewoon nu over 3 vandaag klaar. Dus vreugde en de koffie vandaag? En de broodjes frikandel. Nou, de opening die moet nog plaatsvinden. Ik neem aan in het voorjaar, hè? In het voorjaar komt de opening, ja. Dan komen de mensen die het eigenlijke werk op de achtergrond verzitten. Dan kun je een of andere wethaier. En dan komt dan die zaak even een lintje doorknippen en dan kunnen we erop. Maar we hebben nu al gezien dat de hang nu te moe uitgestoken is. Juist, we hebben nu de werkende mensen gezien. En dadelijk komen de denkende mensen. Oké, dan gaan we daar vast nog wel even, ja, denk ik, in het voorjaar. Sowieso.